Wij zijn er 2 jaar mee bezig en dat heel hectisch was. Protte emoties ben er losgekomen. En ja, eindelijk is dan nou zoveel na je weken dat we zeggen van dat de kerk gaat oer. Voorbij. Voorbij, voorgoed voorbij. Ja, het moet hard ophouden, want er was een fijke verve eraan nou. Nee, 800 jaar om het samen te zeggen, een grote omslag. Ik bedoel, je bent er natuurlijk al heel emotioneel bij betrokken. Je bent je geboren, doopt, trouwt en al zo wat hen. Hele generaties. Al praten wat hier om Tjerkhof in leidt. Die kennen wij al, ja. Dat is zo. Hoe ouder je wordt, hoe meer het je kent op Tjerkhof. En dat is, we nemen geen afscheid, maar we dragen de boel oer. Het is sterker niet meer. De kerke is verkocht aan de Stichting Oude Frieske Kerken. Na 800 jaar neemt het kerkenmanuscript van Woenswerd afscheid van haar kerken. Het kan het meer, ze bent te lieds. De peer kerkenleden die het nou nog oer binnen, gingen tenight het kerken in bedaard. Haar eigen kerken meisje ze kleer voor de officiële oerdracht. Ik sta zo weer een beetje mooi alleen. Ja. Behalve de 6 kerkendiensten die hier nog gehouden worden. In het jaar zullen er ook andere dingen in het gebouw gebeuren. Tentoonstellingen, concerten en een groot podium. Ik denk dat een gedeelte van de kerken we de banken misschien uithalen. Hoe vind je dat die banken er dan misschien uitgaan? Nou, daar ben ik net bij van. Nee. Maar ja, op een gegeven moment dan maar die zaak... Maar het moet in goede handen blijven. En het is de tand destijds. Dat zie je overal wel. Dat de kerk gaat oer. De tijd zit leren. De Stichting Oude Frieske Kerken zet haar in voor het behoud van kerken in Friesland. Die het oerstallig binnen omdat er geen kerkendiensten meer houden worden. De stichting restaureert en onderhoudt dit religieuze erfgoed en beziekt er een nieuwe functie om te jou. De kerken van Woenswerd is de 52ste kerken die in het bezit komt van de stichting. Maar er komen nog volle meer om. Ja, dat gaat razendsnel. Ja? Ja, dat gaat razendsnel. Dat zeg je jou. Ja, wij zorgen dat het snel gaat. Wij zorgen dat men toch wel in toenemende mate een oplossing zoekt voor het gebouw wat oerstallig is. Het is een versnelling in optreden en dat komt misschien niet omdat men het probleem al wel hier, maar omdat het een emotioneel proces is om kerken uit te zetten, schuift men dat moment misschien wel wat voor zich uit. Dan zorg ik even de kringen aan. Dan ben wij compleet, want we hebben... En mijn zei alleen ik al, er komt een tsunami van kerken. Komt eraan. De verwachting is dat de komende 10 jaar meer dan 100 kerken dat die hun kerkelijke functie verliezen zullen. Maar het is nou wel echt dat de geest uit de fles is en je zal nog steeds meer
Kerken die zitten van ja, we moeten toch in een oudstjitten, we hebben de trein bezit. We moeten toch 1 of 2 oudstjitten. En er komen wat meer kerken vrij. 100 kerken is echt niet mis. Zeker ook omdat die kerken die hebben een hele centrale positie in een dorp. Daar voelen heel veel mensen zich mee verbonden, of ze nou kerkelijk zijn of niet. Dus als die gebouwen dichtgaan, dat roept heel veel emotie op. Dat roept heel veel, als je niet uitkijkt, ook echt discussie op. En dat is het laatste wat je wil. Dat zijn gebouwen van liefde, hè, in mijn woorden. En die moet je ook met liefde kunnen bejegenen. Die moet je omheen kunnen staan met elkaar en daarover nadenken, over die toekomst. Hoe gaan we er dan mee om? Ook al is die religieuze functie verloren. Maar het is waar, 100 kerken is heel veel. Ik ben geboren in 1950. Dus van 3 jaar ging wel maar niet sterken. Dus hij zit boven de spieling. Dan zitten we bij hem met dwargel. En het jong volk zit er helemaal achterin altijd. Toen wij bij waren, dan zit het hier helemaal vol. Dat kun je je nog niet meer voorstellen. Daar zitten de jongens achterin. Famkes aan die kant. In de 50er jaren zit hier het kerken vol. Ik bedoel, er wennen eigenlijk net in woners die net naar de kerken gaan. En we hebben grote huishoudings. De boeren die gaan naar arbeiders, grote huishoudings. Dus ik een grote mensen. Het was zelfs zo. De smid moest naar een smid komen in Woonwerd. Dat was van mijn tijd. Maar dat vertelde dus hij. Die wie helemaal niks. Maar ik kon de smederij ook hebben, maar dan moest er lid worden van het kerken. Dan kwam er hier net een smid. Ja, zo werkt het. He? Dus Heiden en ben je trouwd. Dus Baak en Beppe ben je trouwd. En ze lezen al je hier met kerken vinden. Ja. Dus hele geschiedenis laat je. En deze oude. Ik bedoel, Ja, ik moet even in het boek zien. Ja, dat ben ik al hele oude. Ja. Wat voor nummer is dit? 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n stuk of 8. Ja. Nou, dit is de laatste. Dus, Die opknap maar. ja, die hakken de rest en zo wel van. Die betalen volgens mij ook nog hier. Ja. Nou, dan zit dat ik de collega maar doet, net. Dan kunnen wij de Friese Kerken ik niet mee opzadelen. Nee. Dus dat moet wij al werken. Ja, werken. Waarom Stichting de Friese Kerken tas zijn dat wij de begraafplaats in een goede staat opleveren zullen. En dat houdt in dus dat er een aantal stenen die verzakken binnen, zullen we opheffen. Er zijn een aantal stenen die het verwijderen worden kunnen. Ja, dat doen wij elke keer wel een keer. Dus, want dan kijken we het voort. We hebben naar begroeven. Dus elke keer dan gaan we wel even een slag om het toe, zeiden we Jelle en ik dan. Socioloog Christine Brinkgreve is zelfs atheïst. Voor haar wie de secularisatie een grote bevrijding. Nooit ze waarom zucht ze ook de skaatkanten ervan. Want bij het sluiten van al die kerken is direct een soort minskipszin verlengd. Ik ben zelf niet religieus, dus ik heb niet die klap, denk ik, die shock die veel gelovigen zullen hebben van hoe moet dat verder of wat een leegloop. Maar ik zie wel wat kerkgemeenschappen kunnen doen. Het horen bij een kerkgemeenschap, dat kan in een leven veel betekenen. Goed, de rituelen, het houvast, het geloven in een God, dat kan je natuurlijk ook in je eentje doen. Maar vooral dat horen bij iets groters en bij een aantal andere mensen. Wanneer ben je voor het eerst in het kerkje gekomen? Vrij gauw. Ja. Voorzitter van de muziek. Voorzitter van het dwarsbelang. Squalbestuur.
Overal in. Altijd warmer. Wij zijn 4 jaar in een week bij de voort. Hoe lang ga je in de kerk hier zitten? Ja. Te jaren gaan we er meer dan 50 jaar in zitten. Mij Romy van der Heijden van Stichting Oude Frieske Tjerken neemt Saapke de Bak het draaiboek van de Oerdracht terug. Saapke dan even het tekenen in het kerk, hè? Dat de notaris van alles vertellen gaat, Ja. die leest die akte voor, dan roept er de meesten erbij die tekeningen gaan. Ja. Dat binnen Jelle van erbij en Eelse, Ja. die man, Ja. en van u 2 bestuursleden. Ja. En die komen dan te tekenen, maar dat roept de notaris, roept hun er wel bij. Oh ja, Hè? zij zit gewoon in het kerk. Ja, zeg. zij zit gewoon Ja. in het kerk. Dus dat komt goed. Ja. Dus dan kunnen we dat heel mooi onder tafel doen. Nou, dat is poer best. Als je dan letterlijk alles pakt en dan zetten. De bloeiperiode dat we hier in het kerk de 70 jaren, 60er, 70 jaren, dan werd de kerk behoorlijk vol. En eigenlijk in de 80er jaren, toen is het al langzaam begonnen, minder mensen. Waarom dat? Tussen de 10 en de 15 mensen. Inclusief kerkeriet. Die nog in het kerkenkamer. Ja. Ja. Dat is net gezond. Nee. Maar ja, het is heel moeilijk om dan uiteindelijk de knoop terug te hakken. Je gaat langs in een hand. Je praat er al jaren eigenlijk over. Keer nog verder. En elke keer maar weer. En elke keer hoop je weer dat er een huishouding in jongens komt te wennen. Misschien je ze niet werken. Maar eigenlijk nooit. Maar wat matte je in de toekomst met al die leegstaande kerkengebouwen? En wat voor functie kunnen deze monumentale gebouwen dan krijgen, zodat ze ook voor de toekomst behouden worden? Het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap wil een antwoord hebben op deze vragen. In eerste wordt dat in 6 gemeenten in Nederland onderzocht. De gemeente Zuidwest-Friesland is één van deze gemeenten. Zuidwest-Friesland had met 160 kerken de hoogste kerkdichtheid van Nederland. Uit een enquête doch blikken dat zo'n 20 kerken hier binnen nou en 10 jaar de dwarren sluiten moeten. In Bolsward komen alle kerkenbestuurders uit de gemeente bij elkaar om te praten over de toekomst van al deze kerken. De opkomst is groot. Interessant vind ik, als we het hebben over die kerksluiting en überhaupt als we het hebben over de toekomst van de kerken, hebben we de neiging inderdaad om over de gebouwen te praten. Maar aan elk van dit soort gebouwen hangen mensen vast. Er hangen mensen vast die de kerk onderhouden, mensen vast die in koor zingen, mensen die op de orgel spelen, mensen die de tuinen onderhouden. Het zit een enorm sociaal netwerk aan die kerken. Dus als wij kerken gaan sluiten, sluiten we ook een gemeenschap. Daar moeten we wel heel goed over nadenken. Vandaar dat het ook zo goed is dat er hier op dorpsniveau over nagedacht wordt. Dat jullie uitgenodigd zijn om hier samen over na te denken. Maar dat gaat inderdaad letterlijk over veel meer dan over stenen. Daarom hebben we vorig jaar een nieuwe enquête bij jullie uitgezet. Hebben we naar 160 kerkgebouwen gestuurd. En zoals je eerder al hoorde, hebben we daar echt een enorme respons op gehad. Met name in de tweede kolom, waar nog 2 of 3 diensten per maand plaatsvinden. Dat is het grote bulk aan kerken die zegt van, hé, dit redden we niet meer. Of we nou meer of 10 verder zijn. Ik denk dat we dan pas krijgen. Wat er daar leeft. Dat is zo zeker, ja? Wij zijn nog in een gelukkige omstandigheid dat we een hele soort vrijwilligers hebben en een voltallige kerkerie en voldoende financiën. Maar ja, onze toekomst is echt onzeker, want wij hebben echt net een generatie die ons opvolgt. We hebben natuurlijk ook te maken met krimp. Het wagen op de kerken hebben we moeten in hout zitten. En dat biedt de goede kant uit. Nou goed, het is ook wel zorgelijk natuurlijk de ontwikkeling. Dat ligt niet nog naar iemand toch vrede jongen komen hebben, dan wordt het dan weer het zuster. Ja. Ja. Nou ja, dit is een mooie geschikte tafel om mooi te zitten. Hè?
Kun ik in de notaris inderdaad een mooi steen. Hier Ja. heb je 2 stoelen voor tekeningen. Ja, En, dat was toen die kant ha. jawel. En de Ja. kerk is kind, dus het is er klaar voor. Ja. Hè? Ja, Nou, de vleermoezen, die vliegen nog al. Oh ja? Ja. Dus we hadden heel wat uitwerpselen van de bankenvaren. Ja, hè? Ja, in Oortjerk is zuurig. Dat er nog... Wij hadden natuurlijk het voordeel dat we financieel goed onze rijden konden. Ja, wij hadden nog loon, pachters, maar ons zien we al lang niet meer besteden kunnen vanzelf. Woenswijk die had dus een prachtige kerk. Monumentaal en vooral het plak en met een moeder erbij en zo. Maar die had ook 60, 70 hectare land. Er komt toch om erbij de 50.000 komt er binnen. Jaarlijks? Jaarlijks, ja. Dus dat is een mooie kwark met alles op de rood. De troost lag eigenlijk doen. De bemensing. Dat had gewoon de troost liggen. Het weinig 30 mensen hier in de kerk heen snijs, dan heen wij je nou net zitten. Nee. Dan wie hem terug in. Dan winnen we terug in. Ja. We nemen de kerken over van onze waarderingscommissie zei van de kerken is wat exterieur en interieur betreft is het een unieke kerk. Maar dan weet het dan net, want als er een mooi interieur is, maar men kent niks mee aan, dan kennen wij het ook net van. Want wij hebben er net middelen voor. Men moet de middelen, dit voor de instandhouding, nederig binnen, die moet men meeleveren. Een soort bruidschat. Ja, wij nemen het instandhoudingsfonds. Maar een soort fonds erbij om tot in lengte van dagen dit kerk goed overeind te houden. Nee, 6 september 1886. Ja. Toen gingen de mensen meer voor de kerk over nou. Ja, ach ja. En dit gaat ik mij oer. Dit gaat mij oer, maar als wij hier nog een keer avondmaal hebben, en dat is wel de bedoeling om het nog een keer in hier direct te houden, dan kun je het gewoon broeken. Ja. Maar de Stichting Oude Friese Kerken wordt eigenaar? Die wordt eigenaar van het zilver, ja. Ja. Dat die maar er kan passen, hè? Ja. Dat die lengte van jaren, zullen we hopen. Ja. En de stichting ieder, Stichting Oude Friese Kerken, die doet goed werk, vind ik. Dus om het gebouw in stand te houden, vonden wij dit de beste oplossing. Ja, maar ja, dit je verschrikkelijk onthaald natuurlijk. Is die Stichting Oude Friese Kerken nou de meest geschikte eigenaar? In mijn optiek wel. Ja, beslist. Omdat zij al bewezen had dat zij goed met spul omgaan. Zij bestaan 50 jaar, zijn met de 52e kerken. En met de hoeveelheid die ze hebben en de subsidies die er mogelijk binnen. Denk ik dat dit, in mijn mening de beste oplossing is. Woens wordt jou een hele mooie bruidskat mee. Ja, klopt. Maar dat hebben wij ook overlijn met de kerkelijke instanties. En die zeiden ook van het is fors, maar wij behoren dat ook ons kerken van Friesland. Vrede is er weer, ja. Gelukkig al. Oh ja? Ja. Dan weet ik dat het al goed komt. En dat we ons best doen hebben. En dat in elk geval het gebouw in goede handen overdragen. En dat het na een lengte van jaren hier blijven zal. Geen verval. Ze krijgen maar ik moet zeggen, een goede bruidskaart mee. Maar dat is dus ook burg. Want zonder deze kerken is geen woord meer. Let werkelijk waar. Dat was een moeilijke jong. Ja. Ja, hè? Ja.
Zoek je nou aan. En 800 jaar, wij er wat tegen doen. Ja. Dat kan je je haast niet voorstellen. Ik neem een paar punten en dan zit de meeste uitnodiging voor het zetten van de handtekening. Nou, dan komen we daar aan het passeren van de akte en dan neem ik het volgende. En dat doe ik dan op zijn Hollands, want zo is de akte opgesteld. Dan is het zo dat naast het kerkgebouw gaat ook een aantal percelen land over aan de Kleersterdijk onder Woonswet met de daarbij behorende oppervlakte. En dat is dan totaal 23 hectare, 29 aren en 85 centiaren. Het is nu wel een periode, ook internationaal gezien, ook Europees gezien. Bij ons gaat het wel hard. Ja. Dus het verliezen van de religieuze functie gaat wel hard. In Nederland? In Nederland, ja. Maar vergeet je niet, op het platteland van Frankrijk, in het midden van Spanje, in Italië worden priesters van buiten afgehaald. Overal is wel die beweging ingezet. Dat maar de rest dan ook nog even doen. Ze hebben goed bij, want wij kennen het niet meer. Handtekening. Nou, zou iets op de afstand misschien. Wat is de waarde van het leven? Of wat is echt belangrijk? Of wat geeft zin aan het leven? En ik denk dat dat echt in deze tijd heel belangrijk is. En dat misschien weer belangrijker dan een tijdje geleden. Omdat je ook de kaalslag zo meemaakt. En dan een soort herbezin van wat is een samenleving? Wat doet er toe? Wat hebben mensen ook van elkaar nodig? Hoe kan je daarin voorzien? En dan vind ik kerken vaak prachtige ruimtes. Dus ja, ik hoop dat ze behouden blijven. Mooi, dan maar nou de euro. Ja, de heer van erbij die krijgt een euro van mij. Dat is een symbolische keerpsom. Dat kan wel uit voor u. Maar ook net zonder iets in de hoofd. Dank u wel. Mooi. Dank u wel. Een plaatselijke commissie van dwarsbewoners zult tenij allerhande activiteiten in dit kerken organiseren. Voordat de commissie installeren wordt, hoe lang het Eelse tabak de kaai van het kerken onder de nieuwe eigenaar, de stichting Oude Frieske Kerken. We hebben in alle commissies wat die hier in het dorp binnen, hebben wij al zitting gewoon, 1 of 2 keer. En zo gaat het altijd maar wat terug. Dus wij zijn al wel vereren dat er nou een nieuwe commissie komt en dat wij dat we hier mooi uit inzetten kunnen. En er zijn nog 6 kerkentjenesten. Het gebouw kan nog altijd voor de BV Blietom, voor begrafenissen, bruloften en dat maar teruggaan. Maar er zijn ik andere dingen die we dat we het dorp en de mensen naar binnen hellen kennen. En in principe is alles mogelijk wat we hier organiseren kunnen. Wat vindt hem ervan dat de kerk nou onderdrogen is? Ja, dat heeft me aan het hart. Ja, dat vind ik echt mooi. Maar ja, het kent toch eens. Ik ken het graag. Ja, ik ken het meer. Maar zullen we maar je naar preek horen? Dat vind ik mooi.
hoop dat je nou eens een keer komt. Zo, er staat meer op, hè? Zandje 35. Ja, dat is het. De kerkenmeesters houden heel erg van hun kerk en van hun geloof en houden dat heel erg bij hun. Terwijl de meesten eromheen, ja, die zorgen die prachtige kerkentour. En als ze op vakantie geweest zijn en ze zorgen de kerkentour weer hebben, ben we thuis. Maar dat is het dan ik. Dus die twee werelden moet je bij me kan brengen. Dat het net alleen het probleem van de kerk is, maar ik van het hele dorp of de hele buurt. Oud-deputaire Andries net wilde zijn binnen de kathedraal van dat platteland. Als je in het weidse landschap in Friesland om je heen joggen, her en daar zou je bossage, maar kijk die kerkentour er nog even bovenuit. Het jouwt ik een hele identiteit aan het Friese landschap. Tenzij er de kerken zei van nou, we redden het meer en we gaan de sloopkogel erin zetten. En dan krijg je wel weer reactie. En dan krijg je wel weer, ik vaak vanuit de buurt van ja, maar dat moet net. Het komt pas aan de oppervlakte als vanuit het kerkbestuur is maar al de keuze maakt is van nou, dit doen we ermee. We staan hier in de Tour. Voorheen hebben we dit een grote oude rotzooi. Dat is helemaal opknapt. Hier is een bed en breakfast in gerealiseerd. Dan kunnen mensen hier slapen. Wij kunnen al uw banken al even zetten. Dan haal ik de kerkjes er eerst even uit.